Dames en heren, jongens en meisjes, het is eindelijk zover. Na de krompoes, de frikandpoes en de kibbelpoes heeft Limburg nu ook een eigen poes. Namelijk de nonnenpoes. Het is eigenlijk een nonnenvod zoals wij die kennen, maar dan met een flinke laag room en glazuur. Een suikerbom. Dag mevrouw. Heb je enig idee wat ik hier in mijn hand heb? Tompoes? Nee meneer, ik weet niet wat het is. Non-de-jus. Non-de-jus, je zit in de buurt, non-de-jus. Ik zie het. Nonnen voor de tompoes. Bino. Iets met een nonnenvod aan een tompoes. Dat zijn de, hoe heet dat, nonpoezen? Nonnapoes. Korter. Nonnenvod. Poes. Ik zal ik helpen, een nonnenpoes. Oh, nonnenpoes. Oeh. Juist. De afgelopen maanden is er in Nederland een ware poezengekte gaande. Het begon met een krompoes, een combinatie tussen een tompoes en een croissant. En inmiddels wordt er van elke delicatesse een poes gemaakt. Roy Mestrom uit Geleen zag zijn kans schoon en bedacht een Limburgse variant. Ja, het is echt waanzin. Het is echt ontploft. Het had je weer niet verwacht in Nederland. Een collega Bekker in de Randstad is begonnen met krompoezen. Vervolgens zijn ze opgepakt op TikTok. En bijna ieder Bekker maakt tegenwoordig krompoezen. Ja, dat had je een jaar geleden niet eens verwacht. Maar eerlijk hè, wat vind je van de hype? De hype voor ons als Bekker is er wel leuk. Dat zit ons weer een spotlight, toch weer het nieuws. En als we daarop kunnen metliften, nu dan met de nonnenpoes, wat echt van hier deze regio is, ja, dan moest dat proberen te doen. Hè. Dat vind ik wel. Nou, genoeg gepraat, tijd om te proeven. Ziet het er lekker uit? Dat ziet er best lekker uit, ja. Glazuurtje, nog een beetje room daar. Heerlijk. Zekers. Ja, het ziet er wel lekker uit. Mag er een proeven? Oh, lekker. Mocht dat? Mag ik zo vrij zien? Nou, super romig. Oeh, die is wel echt lekker, ja. Dat is goed bedacht, hè? Heerlijk. Lekkere combinatie. Oh jongens, ik zou zo nog een keer eraan willen bieten, maar dat doe ik nu niet. Ik eet ze mich dadelijk toe, lekker. Gewoon noes, ik gooi mijn boodschapjes op. En dan maak ik me een lekker tas koffie. En dan eet ik mich eruit, eet ik mich smakelijk op. Heb ik dich dan genoeg gezegd?